Hartstikke leuk. Zo, 2 en alweer deze man, hè? Shit. Gaat best met die haai. Geweldig. En reageerde erop in vlog. Bearded RJ, die zei van, ik stuk wat vaker een vlog, maar ik zei, nou, wie deze joh, hey, stuur hem aan. Nou, het hier toch wat rotter in, hè? Ik weet niet dat ik dat dingen in hier. Ik ben toch te vol met 2 dingen bezig wat met rol. Dus nou is er een waterballetje. Maar die eind moet maken, dat is. Geweldig. Bart in de kapperwest. Speciaal hè, voor het speciaal moment wat we je familie hangen op het kantoor. Ja, hè? Ja, ik denk dan maak ik even naar de kapper, want het is een heugelijk moment. Dan wil ik er even een beetje fris uitzien, weet je wel? Ja. Ja, heugelijk moment, familie op kantoor. Zo, nou is de laatste keer dat er water in deze thermos is. Want we kregen namelijk een, ja, iets oors. Dus dat er hier nog belang had bij een koffiezetapparaat met thermoskan, wat beroemd is door een geweldig reclamebureau in Ljout, dan kan je me contacteren. En misschien maak je hem dan wel kans op deze geweldige TV Subito. Ik wil eerlijk zeggen, het warmhoudplaatsje is al wel flink, maar op zich nog wel denk ik goed voor een aantal jaren trouwe dienst op een kantoor of thuis of waar ik maar in de garage. In het hokje. Terwijl de Subito zijn laatste milliliters water door de warme donkere goud in het pompt, zit hier zijn opvolger al klaar. Dus de unboxing. Yo! Koffijmachine. Dit is hem dan, hè? Dit is een koffijmachine. Broekzoenwijzing, beste. Wat is dit voor Space Shuttle? Dit is een koffiezetapparaat, Bart. Komt dit ding uit de toekomst? Nou, maak het maar los, doe maar. Doe maar zo denk ik dit. Nee, het lijkt aan de ene kant. Hé, dat is een tuintje. Kijk, een echte bien, een tuinbien, brune bien, woordbienjes. Dat is vegerlijke. Oh. Deze. Oh, wie komt er vanuit Space? Sure. Sterkste of wat? Eerst wel de sterkste. 8 dan. Ik doe meestal de middelste stand qua maling, hè? Ik hier dus lezen op een reviews dat er echt teringherrie maakt. Dat klopt ook wel een beetje dingen. Het roept wel goed. Mag ik nou hierin snuffelen? Ja. Lekker. Nou, dit is roep goed in elk geval. Het is een lekker zwaarder roer, jongen, het speel. Dit is zo sterk als grote pier. Oh, lekker. Ah, kom een tikkeltje minder scherp, denk ik. Dat is echt drinken, Jongen, ik kan alleen naar de zee daar, jong. Ik krijg je hartkloppingen van, man. Moeite maar ademhalen, dat is gewoon het eerste bos. Geweldig. Lieve. Ja. Shit, ik pak even de eerste luier. Wat is er van doel dan? Ik pak even de eerste luier, die doe ik even die. Ja.
Is het niet verschil? Dit is een luier. Wat is er maar dan? Nou, dit is de allerliedste maat, dus je kent de kien dat goed is. Het verdienen. Voor de duidelijkheid, er zit nog niks in, hè? Nee, dat is zo'n best. Ik zal maar een neus in hier, hoor. Binnen de broek de luierschap. Vol maar een neus erin, huppakee. Je had misschien wel maken, maar ik ben dus heid. Dus we halen even mijn pampers inslaan. Even zien, nou we gaan dadelijk even op televisie zetten, denk ik zo maar even, toch? Wil je een gamen? Give a game? Ja. Oh, we gaan game hier, correct. Ja, we game hier aan het ook eens even hier in huis rekken van Swan. Ja. Ja, hier een PS4 hebben we hier staan, dus wat geven we dan op, speeltje? 12 fanatieke gamers. 12 fanatieke gamers, make one. 12 fanatieke gamers, moet ik zo maar, make one. Ik want wat? Ja, weet ik. Nou, leuk dit. Ja, nou, we beginnen een game. Ja, jongen! Wat is dit, jongen? Hou! Wat op! Geweldig.